Het is alweer de derde dag in LA en het zonnetje begint weer lekker door te breken. Dus dat is heel fijn. We hebben weer een vol programma vandaag. Zo gaan we eerst naar Santa Monica, naar Venice Beach, om eens te kijken hoe dat strand erbij ligt. Vervolgens moeten we onze laatste journalist Michael nog oppikken op het vliegveld LAX. En daarna gaan we door naar, ja, tussen Malibu en Santa Monica eigenlijk in. Een strand waar de mannen van CG Project een barbecue houden. En daar kunnen we natuurlijk aan de slag met de Witcher 3. Nou, terwijl we op een drukke snelweg zitten en ik ondertussen ook het verkeer in de gaten moet houden, kunnen we het juist eventjes hebben over een game waar ik toch wel heel erg naar uitkijk om deze op deze E3 te zien. En dat is natuurlijk de nieuwe Need for Speed van Electronic Arts. En ja, waarom ik daarna uitkijk is omdat Need for Speed is natuurlijk een serie die me al nauw bij het hart ligt al heel lang. En nu komt er eindelijk weer een deel, wat ik echt elk jaar weer zeg, die heel erg goed lijkt te worden. En tot nu toe valt het steeds tegen, maar ik hoop dat het dit keer toch wat beter gaat worden. En ik ga het nu op de E3 ga ik hem de eerste keer zien en hopelijk ook spelen. Ik verwacht het wel. Dus daar kijk ik heel erg naar uit. Ah, we zijn bij Venice Beach aangekomen en we hebben net de auto geparkeerd. We moeten hier eventjes betalen en dan gaan we Venice Beach bekijken. Heb ik een mooi moment gevonden om het over een wat actievere game te hebben, namelijk de nieuwe Command & Conquer. Command & Conquer Generals 2. Voor mij een pareltje in wording, want het is gewoon een vet vervolg op de vorige Generals. We hebben hem nog nooit gespeeld, nog nooit gezien, maar op de E3 gaat dat eindelijk gebeuren. We hebben een afspraak staan bij EA en ik heb daar enorm veel zin in. Games waar ik heel erg naar uitkijk zijn de Star Wars games. Die zijn natuurlijk opgepakt door Electronic Arts, want LucasArts die is er niet meer. En die games van hun doen we vorig jaar Star Wars 1313 zagen. Daar werd je echt van weggeblazen. Zo vette gameplay, dat wil ik gewoon terug hebben. Hopelijk pakt EA het goed op en gaan ze de serie weer op een goede baan krijgen. Dus daar kijk ik heel erg naar uit en hopelijk zien we veel meer op de E3. Sunshine State put a bomb ass MV. The state where you never find a dance floor empty and pimp speed. On a mission for them greens. Lean mean money making machines. Andere vette game wordt natuurlijk Wolfenstein The New Order. Een tijdje geleden aangekondigd door Bethesda. De eindelijke nieuwe Wolfenstein game. Ja, het is natuurlijk een serie die al 20 jaar meegaat ondertussen. Vorige Wolfenstein vond ik vet. Die Return to Castle Wolfenstein was hartstikke top. Dus die nieuwe, daar heb ik hartstikke veel zin in. En wat natuurlijk ongelooflijk tof wordt, is de Xbox One Line. De nieuwe console, hij komt er eindelijk aan. Ik heb daar zoveel zin in, dat is niet normaal meer. Natuurlijk mijn topfavoriet op dit moment, de nieuwe Forza Motorsport. Wat een fantastische serie is dat. Maar daarnaast ook exclusieve titels als Quantum Break natuurlijk komt eraan. Het ziet er heel erg tof uit van de makers van Alan Wake. Ik ga de hele avond met die games aan de slag. En dat wordt echt volgens mij mijn hoogtepunt van de week. Dat was het strand alweer echt heel erg tof om dat eens te zien. Het lijkt net alsof je in zo'n film bent gestapt. We moeten nu terug naar het vliegveld. Michael die komt over precies 10 minuten aan en die moet natuurlijk even ophalen. Ja, we zitten in LAX nu en we hebben net Michael gewoon opgepikt. Het was even afwachten, want de politie stond achter ons, maar die heeft ons gefixt dat we ons koffertje achterin konden zetten. Hij zit nu achterin. Michael! Yes jongens, het feest kan beginnen. We zijn op de barbecue van CD Projekt Red. Natuurlijk de makers van The Witcher. We hebben ook wat andere games gezien. Maar The Witcher 3, daar draait het allemaal op. Op de E3 gaan we natuurlijk veel meer van de game zien.
De vorige RPG's, The Witcher 1 en 2, die waren allebei hartstikke succesvol. En ja, je hebt gewoon in deze RPG's, je kan heel veel customizen, je hebt heel veel keuze. Het verhaal is hartstikke sterk natuurlijk. Ook de voice acting is allemaal prima. En ja, op de E3 gaan we het eindelijk zien gebeuren. We gaan de game waarschijnlijk wel kunnen spelen. De consolesversies die komen ook op de next-gen consoles. Dus waarschijnlijk gaat het wat dichter op de kwaliteit van de PC-versie zitten. En die zijn altijd hartstikke goed. Dus ja, op de E3, daar gaat het gebeuren. The Witcher 3, een hartstikke topspel. Hoewel we iets laat waren op de barbecue, was het wel heel erg tof. Flink wat getafeltennis. Ja, het was weer een druk programma. Morgen wordt het nog drukker. Dan gaan we naar de LA Gun Club. Gaan we het met jullie hebben over de beste shooters die eraan zitten te komen. Ja, het is een hele drukke oceaan hier. En ik heb wel zin om even te surfen. Dus dat ga ik doen. En zie ik jullie morgen weer.